Renault was er vroeg bij met elektrische wagens. Denk maar aan de Fluence en de Zoe. Helpt die ervaring hen ook bij de ontwikkeling van de elektrische Megane? De detailtest van de elektrische Megane kan je nalezen op autogids.be. Op onze website vind je ook nog andere tests, waaronder een vergelijkende met de Volkswagen ID.3. Tada, wie gewonnen heeft. Dat is even een mooie auto, hè? Ja, ik deel die mening. En samen met ons een hele hoop andere mensen, want toen ik hem een week had voor de detailtest, zijn er heel veel mensen die of aan het kijken waren of er mij zijn komen over aanspreken. Dat is voor een Renault, zover als ik weet, nog niet dikwijls gebeurd. Ja, over Renault gesproken, ik zie hier ook een ander Frans merk in. Ja. Ja. Hij is getekend door Gilles Vidal. Ja. En Gilles Vidal zoals... Ja, Peugeot. Ja. Komt inderdaad van bij Peugeot. En hij heeft van zijn vorige werkgever wel wat accenten meegenomen. Het is niet 100% hetzelfde, maar die lichtsignatuur hier... Die heeft een 308 ook voor een stuk achteraan. Ja, de C-stijl daar. De C-stijl ziet het heel goed. Maar neem niet weg dat de Megane wel een eigen gezicht heeft. En dit wordt ook de toekomstige stijl, zeg maar, van alle andere Renault-merken. Nieuw logo zie ik ook. Ja. Dat is voor het eerst geïntroduceerd op de concept van de Renault 5, die binnenkort komt. Maar de Megane is de allereerste productie-Renault die met het nieuwe logo mag komen. De show stelen. Ik vind het heel mooi gedaan. Ik vind het echt knap. Ik vind de rest ook heel knap. Het enige waar ik mijn bedenkingen over heb, nu zijn ze in koetskleur, gelukkig, zeg maar. Maar je kan die F1 blades, noemt Renault ze, ook krijgen in een soort van goudkleur zou ik het niet willen noemen, afgetrokken geel. Dat is misschien beter. Afgetrokken geel. En ik vind dat niet supermooi. Vooraan en achteraan heb je zit de strip eigenlijk in een andere kleur. Ik zou het altijd in koetskleur laten, maar zoals je ziet, het gaat, hè, een koetskleur, en dan is het heel mooi. Wat me wel opvalt is dat de elektrische Megane heel compact is. Op foto's lijkt hij groter. Ja, hij is echt heel compact. Hij is 4,2 meter in de lengte, 1,5 meter in de hoogte. Te vergelijken, de vorige Megane, / huidige Megane, zeg maar, is groter, is langer. Ah, okay. De ID.3 scheelde een paar centimeter als we binnen de elektrische wereld blijven. En de Kia EV6 is bijna een halve meter langer. Dus het is echt wel een kleintje binnen het elektrische segment. Wat daarom niet noodzakelijk wil zeggen dat hij heel veel kleiner is. Of dat hij heel veel minder praktisch is. Want ja, hij heeft de typische ingrediënten van een elektrische wagen, zijn de wielen echt op de hoeken. En Renault heeft daar nog aan toegevoegd, de meeste batterijvloeren zijn 14 centimeter dik, maar bij Renault is die maar 11 centimeter. Ah, dus hebben we al extra ruimte. Ja. Het scheelt maar 3 centimeter, maar 3 centimeter kan heel veel verschil betekenen qua interieurruimte. Maar ja, het is inderdaad wel een vrij kleintje. En aerodynamisch, ik zie hier wel zo van die knappe openingen. Dat is het voordeel van zo compact te zijn. Hè. Hij is een stuk gestroomlijnder, al geeft Renault nergens een officiële CX-waarde mee, dus we hebben er wel het raden naar hoe gestroomlijnd dat het dan wel is. Maar bijvoorbeeld die F1-blades van daarnet, ja, in die andere kleur zien ze misschien niet uit, maar ze hebben wel degelijk een functie, want ze helpen wel. En ook de smalle 18, dan wel 20 duimers helpen. En ook de verzonken deurgrepen bijvoorbeeld, zowel achteraan als vooraan. Dus er is echt wel gewerkt om hem zo aerodynamisch mogelijk te maken. En we gaan straks zien en is efficiënt, dat inderdaad wel zijn resultaat heeft. Motorbuy, goed gevuld. Van een Frank is alvast geen sprake. Nee, en we gaan straks zien dat eigenlijk wel had gemogen. Maar goed, ja. Je hebt de compacte afmetingen. En Renault wou echt wel zoveel mogelijk interieurruimte behouden. Dus hadden ze geen andere keuze dan die motorbuy echt tot aan de nok te vullen. En alles zo ver mogelijk naar voren te schuiven. Over de motoren gesproken, we hebben twee versies. Ja. Een basisversie en een krachtigere versie. Ja, 130 pk, 220 pk. En die 220 pk, dat zijn met dubbele elektromotoren? Nee, het is altijd enkel op de vooras één motor. En over die motor valt trouwens iets interessants te vertellen. We gaan een klein beetje nerdy vanaf hier. Maar goed,
De meeste, het is een synchroonmotor, maar de meeste synchroonmotoren die we vandaag kennen werken met permanente magneten. Het probleem is, permanente magneten die worden gemaakt van zeldzame metalen en maken de motoren dus duurder. Renault doet dat niet. Die werken niet met permanente magneten, maar werken met wikkelingen eigenlijk. Dus er zitten koperen wikkelingen rond de stator die eigenlijk zorgen voor het magnetische veld. Dat is iets waar, zover ik weet, ja, Renault vooral mee werkt. En ze zijn daarmee begonnen met de Zoe. Ja. Dus in dat principe hebben ze nu doorgetrokken. Het is wel, voor alle duidelijkheid, het is niet de motor van de Zoe. Het is een evolutie daarop. Want bijvoorbeeld deze motoren zijn oliegekoeld, waar die bij de Zoe nog luchtgekoeld waren, waardoor dat je hier ook veel meer vermogen uitkrijgt. Dus 130 en 220 pk. Dus, voilà. We hebben twee vermogensversies. Hebben we dan ook twee batterijpakketten? Ja, er zijn ook twee batterijpakketten. Even 40 kilowatt, kilowattuur en 60 kilowattuur. En daar is Renault wat mij betreft nog een klein beetje de bocht uitgegaan. Elk batterijpakket komt ook met twee laadtypes, zeg maar. Voor de EV40 is dat standard en boost charge. En voor de EV60 is dat super en optimum charge. Inderdaad. Die standaard die mag je eigenlijk al onmiddellijk vergeten, want dan krijg je dus die Megane met een kleine batterij en dan kan je enkel opladen aan wisselstroom en dan nog maar op 7 kilowatt. Ja. Dus van zodra dat je de kerktoren verlaat, zit je met een probleem. Ga je dan verder, pak je dan de boost charge bij die EV40, dan krijg je 22 kilowatt wisselstroom en 85 kilowatt aan een snellader. Top, daarmee kunnen we dat iets. Goed. EV40, ik ga ervan uit dat de meeste mensen zeggen, vind ik te weinig, ik ga voor de grote batterij. Goed, we nemen de EV60. Ook daar de keuze, supercharge of optimum charge. Neem je supercharge, dan krijg je ook maar 7 kilowatt aan een gewone laadpaal. Maar daar voorziet Renault gelukkig wel een snellaadfaciliteit tot 130 kilowatt. En dan komen we bij de optimum charge en daar is het ook alweer 22 kilowatt aan de wisselstroom. En 130 aan de snellader. Dus de meest logische versie. De meeste mensen gaan dus die optimum charge nemen. En alle andere versies had Renault gewoon in de kast moeten laten. Dat was het ideale geweest. Maar goed, ja, kijk, ze zijn er nu. Ja, van binnen, van buiten ziet het er wel mooi uit. Maar hier het interieur is ook echt knap vormgegeven. Ja, absoluut. Ze hebben de lijn echt perfect doorgetrokken. En dan plus, de ecologische verhalen dachter. 100% gerecycleerde materialen. Uiteraard. Met bovendien, ja, want we herinneren ons nog de i3 van vroeger van BMW. Ja, die deed dat ook met gerecycleerde materialen, maar daar zag je dat ook aan, dat het gerecycleerd was. Ja, hier niet, is mooi. Hier niet, het is echt knap gedaan, mooi afgewerkt. Uiteraard zijn er harde plastics. Hoe dieper je zakt, hoe harder de plastics worden. Maar dat is overal het geval. En Renault heeft eigenlijk de plekken waar je veel aankomt, daar wel gezorgd voor. Een aangename textuur van de materialen. Dus ik kan er eigenlijk niks op zeggen, op de afwerking. En dit is toch heel bekend. Allee, we hebben een digitale omgeving, uiteraard. Maar Android Auto of Automotive? Hoe is dat Android juist? Automotive. En dat is inderdaad een zeer belangrijk onderscheid dat je maakt. Want je kan nog altijd je telefoon koppelen. En dan krijg je nog altijd Android Auto, draadloos of met een kabel. Voor Apple-gebruikers, Apple CarPlay kan trouwens ook. Dat is een belangrijke... Zijstap, zeg maar, om twee redenen. Eerst en vooral, dit scherm, dat is 12 duim groot van het Open Air-Link systeem, dat krijg je pas vanaf het tweede uitrustingsniveau. Het Equilibre krijgt een 9 duim scherm, zonder Google Maps. Wel met Android Automotive, maar zonder Google Maps. Maar je kan altijd je telefoon nog altijd spiegelen via de Android Auto. Dus je hebt sowieso navigatie. Altijd navigatie. Ja. Nu, je kan dan afvragen, wat is dan het voordeel van dan een Android Automotive systeem te hebben, als je dan toch altijd je telefoon moet koppelen? Wel... Het Android Automotive in de Megane, en de meeste andere merken die met Android Automotive werken, is dat je een aantal specifieke elektrisch gerelateerde functies bijkrijgt. In dit specifieke geval, in Google, kan je bijvoorbeeld je betaalkaart koppelen, of je tankpas, zeg maar, koppelen, zodanig dat de navigatie, als je op zoek zou gaan naar een laadpunt, rekening houdt bij welke provider je bent. Ja. Zodat je alleen maar die kaart, of die palen gaat laten zien waar je zeker bent dat je kan opladen. Dat is één. Een tweede voordeel is dat het systeem gaat rekening houden met jouw gemiddeld verbruik en met een aantal andere factoren. De staat van de batterij. De staat van de batterij, temperatuur buiten, om zelf proactief voor te stellen van oké, het is nu het moment om te gaan laden. En als je dan zegt, dat is goed, doe maar, dan gaat hij ook
de opdracht geven aan de sturende elektronica om de batterij bijvoorbeeld al op temperatuur te brengen, waardoor dat je sneller en efficiënter gaat kunnen opladen. Ja, En minder tijd verliest. En dat kan niet met Android Auto. Die een extra laag voor elektrische auto's eigenlijk. Ja, dus dat zit er ook op. Wat daarom niet wil zeggen dat alle vernieuwing hier, elektronische vernieuwing, zoveel beter is. Ik heb hier drie hindels gezien. Dat is een verschrikking. Ja, na een tijdje raak ik het uiteindelijk gewoon, maar ik kan je verzekeren, ik heb in het begin heel veel mijn ruitenwisser aangezet, terwijl ik eigenlijk gewoon naar D wou schakelen. Nou, wat is dus schakelen? Dus de versnellingspook, dat is de ruitenwisser. De ruitenwisser, ja, en hier is de bediening van die radio. Dus dat is, het is te veel. Ik vermoed dat ze een beetje het oude Mercedes-systeem hebben willen kopiëren bij Renault, maar het is niet 100% gelukt. Dus het is een overkill. Over Mercedes gesproken, ik heb een soort AMG-knop. Ja, maar je kunt er niet aan draaien, je moet erop duwen. En ook die Multisense is, wat mij betreft, compleet overbodig. Ja, dat kennen we ook al van de gewone Renaults. Hè. Dat zijn de verschillende rijprogramma's die je dan krijgt. Maar ik heb in alle eerlijkheid heel weinig verschil gevoeld tussen de verschillende mogelijkheden die je hebt. Dus comfort, normal, sport, persoonlijk en zo verder. Buiten misschien de eco-stand, omdat je dan een beperkt rijvermogen krijgt. Goed rijbereik kunt ja, en dan, dat voel je uiteraard. Maar tussen alle andere is er belachelijk weinig verschil. Of het zou moeten zijn een ander kleurtje van je tellerpartij bijvoorbeeld. En nog iets wat mij maatloos heeft geïrriteerd eigenlijk, is de adaptieve cruise control. Die heeft een verkeersbordenherkenning die actief is. Dus van het moment dat hij een bepaalde snelheid detecteert, gaat hij de adaptieve snelheidsregelaar ook automatisch aan die snelheid aanpassen. Het probleem is, hij doet dat altijd. Ik wil zeggen, je kan hem uitschakelen, maar op het moment dat je de motor afzet en weer opzet, staat hij weer aan. Dus elke keer opnieuw, als je de cruise control gebruikt, bij elke nieuwe rit, moet je dat manueel afzetten. En je gaat dat sowieso doen, want door de wildgroei aan verkeersborden in ons land, schakelt als bij. Ja, we hebben er onlangs nog een artikel over gemaakt, trouwens. Die dingen werken nog altijd niet optimaal. Dat is niet gemaakt voor Vlaanderen. Nee. Wat wel leuk is voor Vlaanderen en omstreken, dat zijn die zetels. Fantastisch. Ongelooflijk goed, ja. Ongelooflijke sofas zetels. Sofas ja, het zijn echte sofas. Frans comfort ten top. Maar ook daar is er een maar. Ze zijn namelijk zodanig breed dat je van achter heel weinig knieruimte hebt. Bovendien, ja, ik heb dat net al gezegd, we zitten maar met 1,50 meter in de hoogte. Dus de meeste mensen gaan hun stoel vrij laag willen zetten. En hoe lager dat je hem zet, ja, hoe minder voetruimte je hebt. Je kan eigenlijk op het laagste stand, als de zetels op de laagste stand staan vooraan, kan je je voeten er eigenlijk bijna niet meer onder steken. En dat maakt dat je wel daar wat verliest, ja, veel verliest eigenlijk aan zitruimte en zitgemak. En bovendien heb je een redelijk hoge gordellijn, dus als je kleine kinderen hebt, is het nogal benepen. Ja, dan is het nog benepen. Het gaat alles een zeer claustrofobisch gevoel geven. Zeker dan met die getinte ruiten er nog bij. Niet optimaal. Maar positief is dan wel weer, als we praktisch gemak bekijken, Renault heeft wel voor enorm veel bergruimte gezorgd. Hier, die centrale tunnel is geniaal gedaan, met extra schotten waar je dan zelf nog kan kiezen hoe dat je die opbergruimte gaat indelen. Hier hebben ze een zeer handig afbergvak gemaakt voor je telefoon. Hier zitten nog twee USB-poorten onder, die je dan eventueel met de kabel... Het zit slim in elkaar en dat is dan tof en heel goed gedaan. Maar ja, dan achterin, blijkbaar tellen de achterpassagiers bij Renault in de Megane iets minder mee. Iedereen prioriteit natuurlijk. Ja. Heel erg groot lijkt die koffer niet. 440 liter. Ah, dat is niet mis, hè? Nee, dat is niet mis. Maar. Ja. Ja, het is ook... het is een serieuze diepte dat je in moet. Bijgevolg dus een serieuze laadrempel. Dat maakt het dan niet praktisch. Het is ook niet volledig vlak. We zitten dan met een kleine verhoging. En bijkomend probleem, zoals we daar straks al zagen bij de motoren, onder de motorkap, er is geen frank, dus je kabels moeten hier ook in. Ja, waar is dat? Ja, hieronder, kijk. Dus daar heeft Renault een plek voorzien. Ik heb het geprobeerd, ja, ik heb het moeten doen. Ik heb de kabel eruit gehaald en terug ingestoken. Het is een heel gedoe om die kabel daarin te krijgen, dat het vak of het op... Dus mooi opplooien, ja, het is passen. Echt, het is een ramp. Het is compleet onpraktisch. Dus in de praktijk smijt hem gewoon. Ze gooit hem gewoon in de koffer en ja, dan verlies je weer aan praktisch vermogen. Dus nee, dit is niet zo goed gedaan. Alweer een probleem van die compacte afmeting. Ja. Steve, ik heb gehoord bij de eerste tests, bij de prototype tests die we gedaan hebben, dat Megane wel last had van tractieproblemen. Want is voorwielaandrijving, is dat nog steeds het geval of is dat verholpen? Ik heb er niets meer van gevoeld.
Wat betekent dat de software-update die ze bij Renault hebben gedaan voordat hij in productie ging, dus daadwerkelijk heeft geholpen, hè? Ja, je kunt uiteraard nog altijd de wielen eens laten uitbreken, maar dan is het enkel intentioneel als je het zelf wilt. Dus het heeft wel zijn. Ja, ze hebben echt wel hun best gedaan, de Fransen, om dat op te lossen. Wat maakt dat de Mégane alleen maar leuker rijdt? Want we zitten op dit moment in, naar mijn mening toch alleszins, de leukst rijdende middenklasse EV van het moment. Ah, oké. Het is waanzinnig hoe plezant dat de Mégane rijdt. Dus alle mensen die gezegd hebben, elektrisch rijden, ja, dan is de fun eraf, kruip dan eens achter het stuur van de Mégane, zou ik zeggen. En wat maakt het dan zo leuk om te rijden? Is het Een combinatie van factoren. Te beginnen, de wielen die echt op de hoeken staan, waardoor je een vrij grote wielbasis hebt, maar ook een zeer stabiel geheel. Dat is één. We hebben het daarnet al gehad over dat kleinere of lagere batterijpakket. Ja, dat speelt hier ook een rol. Het zwaartepunt ligt nog iets lager. Het stuur. Het is een heel direct stuur. Voor de kenners, het heeft een ratio van 12 op 1. En dat in combinatie met een zeer stijf chassis maakt dat je ongelooflijk veel pret kan beleven eigenlijk. En impact op het Franse comfort. Ja, dat is een klein beetje de keerzijde. Dus ze hebben ook de ophanging hebben ze toch wel redelijk ferm gemaakt, zal ik maar zeggen. Dat laat zich wel voelen. Klein oneffenheid. Ja, we zitten nu op redelijk goed asfalt, maar je voelt toch elke keer als we een putdeksel passeren, Een korte, voel je ja. de slag. Dus dat is wel een klein beetje een nadeel. Het wordt nooit echt helemaal oncomfortabel, hè. Maar bijvoorbeeld, ja, ik heb de tijdtest gedaan met de hoogste uitvoering, dat is de Iconic. Ja, die komt met 20 duimers. Dat is een extra aanslag op het comfort. Bovendien, de remmen of de rempedaalslag, zeg maar, die is heel kort. Dus ja, kijk, als ik gewoon, dat is nu up, voel je? Ja. Hij remt extreem hard. Nou, hij remt zeer goed door, zal ik maar zeggen. En dat maakt dat er ook daar op het comfort, als je echt rustig wil rijden, dat toch wel wat feit. Je kan dat wel oplossen voor een stuk door met de pedals achter het stuur, waar dat je de regeneratie eigenlijk Ah wat ja, daarmee waar je wel aanpast. kunt aanpassen. Ja, waardoor je wat meer op de motor kan remmen, maar een one-pedal drive krijg je sowieso niet. Ah, oké. Kan niet bij de Mégane. En dit is de versie met het grootste Ja, de batterijpakket 60, ja. en met het meeste vermogen. 220 pk, Wat is dan het verbruik als ik daar? Wel, de WLTP zegt 16,1. Ik had in mijn detailtest 20,3. De reden daartoe dat er toch wel een redelijk verschil tussen zat, was omdat ik merendeel van mijn kilometers op de autosnelweg heb gereden. En ik vertik het om lager te rijden dan 120 km per uur. Ik vind, als we dan toch naar een elektrische waren, we moeten ons niet aanpassen. Het is Dus wel traag genoeg. Ja. voilà, dus 120 km per uur cruise control. Wat maakt dat dus wel wat meer verbruikt. Maar ik denk, als je er echt wat op let, dat 17, 18 gemiddeld echt wel te doen is hoor. Dus dat vertaalt zich in een rijbereik van ongeveer. Wel ja, met die 20,3 in het achterhoofd, dan zit je aan ongeveer 300 km Oh ja. rijbereik. Wat eigenlijk niet slecht is, hè. Rekening houdt dat je maar 60 kWh aan batterij hebt. Dus ja, valt dat eigenlijk best mee. Correct. Als twee elektrische auto's, als we over budget praten, dat is zelden een positief verhaal. Of valt dat mee bij de Megane? Het valt mee, in de zin dat de basisversie is zo'n dikke 37.000 euro, wat trouwens maar 1000 euro meer is dan de basisprijs van de gewone Megane plug-in, want die blijft ook bestaan, dus die blijft ook in het gamma, nog even toch. Bovendien krijgt die Equilibre basisuitvoering heel wat dingen luxe standaard mee. Ik denk aan de handenvrije startkaart bijvoorbeeld zit erin, een basis infotainment zit erin, LED-lampen rondom. Echt heel wat luxe. Dus op dat gebied, ça va. Maar dan zit je natuurlijk met de kleinste batterij, Ja, die klopt. 40, en die standard charge, waarvan dat we weten, ja, ik kan enkel maar rond de kerktoren, want eens je op de autosnelweg een snellader zoekt, Dus dan rekent halen we dat. sowieso op minstens 40.000. Ja, dus laat dat vallen. Als je zegt van oké, voor mij de grote batterij, dan zitten we dan aan 42.000 zelfs, EV60, met de supercharge. Dus dat is dan ter herhaling 7 kilowatt gewoon laden en 130 kilowatt snel laden. En wil je dan zeggen van nou, kom, we gaan all the way, dan zitten we aan de Iconic uitvoering. Dat is dan de meest rijkelijke uitvoering. Met dan die optimum charge en dan zitten we aan bijna 50.000 euro. Wat ook nog altijd
net onder de prijs is van de grootste concurrent. Dus het valt betrekkelijk goed mee. Wel in het achterhoofd houden dat je natuurlijk wel iets minder waar krijgt, in de zin praktisch gemak dan, omdat de meeste van zijn concurrenten groter zijn en dus iets praktischer zijn qua koffer en qua zitruim. Ja, you win some, you lose some. Voilà. Dus Renault heeft heel veel ervaring met elektrische auto's. Wat heeft dat nu eigenlijk opgeleverd bij de nieuwe Mégane? Dat het met voorsprong de leukste rijdende middenklasse EV is van het moment. En dat heeft hij te danken aan zijn compacte afmeting. Dat en de andere dingen die ik daarnet heb vernoemd. Maar door het feit dat Renault hem compact en vrij licht heeft gehouden, heeft ervoor gezorgd dat dit echt fun is achter het stuur. Maar de keerzijde is wel dat, alweer door die compacte afmetingen, je ook vrede moet nemen met iets minder praktisch gemak. En dan is maar de vraag, ja, Wat je eigenlijk nodig hebt of wat je zoekt. wat je zoekt. Want ik ga ervan uit, als je een familiewagen zoekt, elektrisch of conventioneel aangedreven, dat blijft nu nog gelijk, dat je dan wel op zoek gaat naar een soort van gulden middenweg tussen fun, maar ook praktisch gemak. En ik vrees dat de Mégane toch iets te veel doorslaat naar één kant en daardoor zichzelf misschien een klein beetje uit de markt gaat prijzen. Bedankt voor het kijken. Steven, bedankt voor de deskundige uitleg. Hoesting gekregen nog meer video's van Autogids? Abonneer je dan zeker op ons YouTube-kanaal. Tot de volgende keer.